Goedendag, RPT-vrienden. Nieuwe workout vandaag met onze liefdallige Venska. We gaan een workout doen die heet Swing It Out. Dus kettlebell, maar er zit ook een stukje bodyweight bij. We beginnen met een aantal kettlebell oefeningen. De naam zegt het al, met verschillende swings. En daarna hebben we nog een stukje bodyweight met wat push-up burpees en wat core oefeningen. Dan hebben we hier staan 2 tot 5 ronden. Dat ligt er ook een beetje aan hoe zwaar is je kettlebell. Heb jij een kettlebell alleen liggen van 24, ja, dus 5 ronden misschien wel zwaar. Zeg je van nou, ik wil gewoon cardio niet doen met een lichter gewicht. Dan ga je wel lekker voor die 5 ronden. Heb je gewoon geen zware kettlebell, ga je ook voor meer dan 2 ronden. Ik ga nu even gaan de oefeningen laten zien welke we straks gaan doen. Ik had nog wel een kleine aantekening hier. Een warming-up, want je moet natuurlijk wel even een warming-up doen voordat je gaat beginnen. Kijk even terug naar video 19 of 27. Dat is een beetje rekken strekken. Deze is vooral gericht op de onderrug en op de hamstrings. Nummer 27. Dus dat is alleen maar mooi bij deze workout. Ik ga even uitzoomen. En dan gaan we beginnen. Zo. Nou, je staat er geweldig op. Oké. Okay. Dus, eerst gaan we zo meteen naar een alternate side swing. En wat belangrijk is, we staan zeg maar met de voeten een beetje op heup, schouderbreedte. Als zo meteen de kettlebell, die gaat van deze kant. Als ik naar die kant ga, dan draait dit been draait in. Die andere blijft zoveel mogelijk staan. De makkelijke manier is ooghoogte, je duwt hem naar beneden en dan komt hij vanzelf weer omhoog, draai je onder je voet in. Dus we gaan eerst even kijken, ik mag even die hoofd opslaan, Frans, kan ik het even zo? Ja. En dan ga je eventjes, maak je een stuk of 6 van links naar rechts. Ooghoogte. Duw hem naar beneden, goed zo. Oké, okay, dus dat is een iets wat eenvoudige manier. Dan sta je stabieler dan dat je hem overhead doet. Maar kun je hem overhead, dan mag het ook. Dus dan trek je hem daar naartoe. Je kan hem hier in principe stil houden, hoog voor het raam. Je duwt hem naar beneden, je draait je voet weer in. Mag je er ook even 6 van doen? Hop. Duwen en trekken. Hoe harder je duwt, hoe makkelijker je aan de andere kant omhoog gaat. En kijk uit dat je niet erbij staat. Want dat was in dit geval het vrouwtje, zag ik. Dus ik probeer straks een beetje heupbreedte of schouderbreedte aan te houden. Dus sta je net wat stabieler. Dan de welbekende overhead swing. Het enige wat we daarbij aan willen geven, dat is als de kettlebell er aankomt, ga niet hier al buigen. Want dan wordt je rug veel te zwaar belast. Je gaat pas buigen als je armen je lichaam raken. Dus hij komt, hup, daar naartoe. Duwt hem, oh sorry, ik wil het in de doek, ja, naar overhead. Laat je hem weer vallen, hij raakt, je buigt en je duwt. Mag je ook even laten zien, je mag hem nog de zijkant. Yes. Goed zo, je blaast uit als je omhoog gaat, adem in als je terugkomt. Goed zo, en ik geloof het. En dan hebben we een single arm swing. Geldt ook weer hetzelfde bij eigenlijk. Dus hij raakt mijn lichaam. Op die manier mag je ook even zoeken. Goed, die billen aanspannen. Ietsje laten bukken. Juist. En daar hebben we straks ook nog een andere kant voor. Hoef je nu niet te doen. Ik heb hier staan beginnend met links en daarna naar de rechterkant. Je mag natuurlijk ook andersom. Dan nog een mooie oefening. De laatste in de swing-serie. Dat is de deadstop swing. Oftewel, ik ben hier, ik duw hem omhoog op, en ik zet hem ver weg. Als ik hier ben, ik mijn armen uitstrekken en ik heb spanning op de
achterkant. Trek hem weer naar me toe. Ik doe hem weer omhoog. En ik zet hem weer weg. In die overhoofdventer. Weg, spanning, juist. Hop. Spanning, hoe ben je? Hop. En nu goed. Goed. Dus, dan heb ik de eerste 80 kettlebell swings gehad. Dan komen er andere oefeningen. Je mag even liggen. Voor een jackknife. Het verschil tussen een jackknife en een vierp. Een vierp komt je bovenlijf helemaal omhoog. Bij een jackknife eigenlijk alleen de schouders, maar je rijdt wel richting je tenen. Komt u maar. Ik weet niet, juist dat is. Twee. En je ziet, ze legt de voeten steeds op de grond. Mag. Heb je nou hele sterke buikspieren? Leg het dan niet neer, maar blijf boven de grond zweven. Blijf maar beneden. Die werkt push-up op zo meteen al. Doe maar even de scissors, oftewel grote slagen met de benen, handen wijd. Iets wat makkelijker versie is handen onder de billen. En 10 per been, probeer je been zo strak mogelijk te houden. Heb je wel tegen een beetje mee. En dan de torpedo side crunch. Wat was dat nou niet? Ja, wat was dat nou? Je ging zitten. Vanuit hier, dan ga je van de ene kant naar de andere kant. Juist, van links naar rechts. En keurig. Ja, ik ben er. En bucket pushing. Ook weer, kan op verschillende manieren natuurlijk. Je zakt eerst, je springt daar naartoe, push-up, spring terug en omhoog. Ben je dan niet zo goed in de push-up en kun je geen grote bewegingsuitslag maken, ga je ook naar beneden, daar, eventueel je knieën naar de grond, daar en spring terug. Welk ga je? Hop. En spring je bij. Daar ben ik niet tevreden over. Doe hem eerst op de zijkant. Ja. Dus spring hier, juist. Spring terug. Dus dat is het. Dus we gaan niet afrollen. We proberen even een push-up ertussen te maken. En dat is eigenlijk alles. Dus mag niet klaar. Dus we gaan twee rondes sowieso doen. En dan kijken we even hoe ze ervoor staat. En dan kunnen jullie het laten komen. Goed. Bent u zover? Ja. Even kijken. Toch een timertje erbij. Dan weten we ongeveer of het 20 of 2 rondjes is. Right. We gaan beginnen met een alternate side swing, links naar rechts. Mocht je nou op een gegeven moment moe worden, dat die overhead moeilijker gaat, kun je ook na een aantal keer zeggen dat je alsnog met het ooghoofd gaat. 10 seconden gaan we starten. Gewoon rustig doorbewegen, die naast. Dus
begint te buigen, je onderarm je lichaam raken. Mocht je sets opdelen, probeer het dan in gelijke hapjes te doen. Dus niet dat je 16 en 4 doet, maar doe dan gewoon 10-10 als je weet als je in 2 vindt. Hoger. 8. Andere hand. 1, 2, 3. We krijgen nu de dead stop swing 20 stuks. Dat is de zwaarste oefening die erbij zit. Dat zul je morgen nog veel plezier hebben. Kunnen we even naar de zijkant doen alsjeblieft? Ja. Goed zo. Ver weg. Spanning op de hamstrings en de billen. Goed gedaan. Heb je op de mat voor de jackknives? Ja. Als ik jou zou een beetje met je benen op die kant gaan, dan heb ik die schoentjes. Ja. Precies. En dat zijn de 10 jackknives. Oké. Dus een neusje naar de mond uit. Even. Lekker liggen. Dat was er nog niet. Je zit heel lang uit. Handen naar je voeten. Vind je goed wel netjes hoor. 5, 6, 7, 8, 9. En je bent. Gaan we naar de burpee push-up. 5, 6. Probeer wel goed het onderscheid te houden met de knieën en neerleggen, dat het niet echt wat afgerond wordt. Goed zo. 2. Lange benen,
makkelijker heb je de handen op de billen en wijd uit. Veel was het nog? 20. Probeer je tenen een beetje naar je toe te houden, rechterbenen. Lang over de grond. Ligt ook een beetje aan de klepsteek van je onderrug. En je rust aan, hè, de volgende. Mag je weer een keertje pushen, maar dat willen ze natuurlijk al gelijk doen. Dat vind je leuk. Nog een keer bubbel pushen? Ja. Oh, oké. Dan ga je een beetje meer, ik probeer zo ver mogelijk naar achter te springen. Dus als ik daar, ja, ik ben helemaal hier. Dus als ik nu mijn knieën naar de grond doe, doe ik een push-up. Ik sta. Probeer ver weg te springen. Eerst je knieën naar de push-up. Dus moet je zo meteen ergens opbreken, hè? Dus dat je iets gaat verdelen, doe het in gelijke partjes. Ja. Dus we gaan naar de sideswing, dus stevig op de grond, daar of daar, duw, trek en weer terug. Nu mag ik weer even slag draaien. Even naar langs. Vijf, gaat lekker. Vier. Nee. Goed zo. Single arm. Ik wou weer dat het oog hoog aan te houden. Dat is niet te laag. Dat is geen sportje. Fuck.
Ze laten me. Ja, die is wel. Keurig. Dan komt die fijn weer binnen. Succes. Maar het gaat lekker, ziet er goed uit. En verder. Voel de spanning op je hamstring zelfs als je hem wegzet. Ben je niet terecht. Lichtelijk buigen. Zo. En even een fractie van een seconde stilleggen op de vloer. Dus niet gewoon heel ver weg en terug. Dan slaat hij ook te hard op je vloer. En als je op de ketvloer slaat naar de bal. En dan ben je de schuld niet van jou. Ietsje meer midden. Midden achterduwen. Juist. Keurig. Nou, je mag wel even liggen als je wilt. Gaan we weer naar de jackknife. Goed zo. Hoeft er maar vijf, hè? Ja. Ik denk. Oh, nee, ik heb er zo eigenlijk gebleven. Dan gaat allemaal weer even niet. Niet te ver naar achter lopen, wel een beetje kwijt in dit. Dat betekent dat jij die burgers niet maakt. Wat was er nou weer? Scissors. Een langzwijf. Dan zet de benen tegen mij toe, onze beurt. Goed, doodgeslagen. Ja, ik zit er. Zo, je mag geen twintig. Laat het ook maar weer bezoeken. Moet dat? Ja. Dat is ik doe voor het zo. Ja. Maar dat kan ik wel niet zien. Ja, dat kan je niet wel zien. Ik moet niet voor niks aan doen. Acht, negen en tien. Heel goed.
even snel aan. We proberen gewoon te schaatsen vandaag. En een fijne dag op de Succes!